EOD laat 7 mijnen ontploffen op het strand van Vrouwenpolder. En verder in deze Zeeland Nu. Bootjes in de problemen door harde wind. En zorgen over de Westerschelde. Goedenavond. Wetenschappers en natuurorganisaties maken zich grote zorgen om de hoge concentratie PFAS in Zeeland. PFAS is een verzamelnaam voor duizenden chemische stoffen in onder meer pannen en verpakkingen die in bepaalde concentraties kankerverwekkend kunnen zijn. Volgens de laatste metingen van Rijkswaterstaat zit er in de Westerschelde en ook in het kanaal van Gent naar Terneuzen tot 25 keer meer PFAS in het water dan in de rest van Nederland. Verslaggever Jan Vogel staat aan de Westerschelde met zijn voeten in de PFAS, zou je bijna zeggen. Jan, het PFAS-dossier is als een bom ingeslagen in Zeeland. Wat gaat er nu gebeuren? Nou, vandaag zat de provincie voor het eerst met betrokken overheden aan tafel. Ambtenaren van de provincie Zeeland, het ministerie van Landbouw, Vlaamse overheden, maar ook werknemers van Rijkswaterstaat en het RIVM bijvoorbeeld, bespraken de hoge concentraties PFAS in de Zeeuwse wateren. Wat er uit dat gesprek gekomen is, dat wil de provincie nog niet zeggen. Ja, het provinciebestuur krijgt veel vragen van bezorgde Zeeuwen over dat PFAS-gedoe. Bijvoorbeeld kunnen zij hun vis uit de Westerschelde nog wel eten. Zoals je al zei, PFAS is een chemische stof, erg geliefd bij de industrie vanwege de extreme hittebestendigheid. En omdat het vocht, vuil en vet afstotend is, wordt gebruikt in anti-aanbaklagen en in materiaal om kleding waterafstotend te maken. Erg geliefd dus, maar sinds een paar jaar is ook bekend dat de PFAS hele negatieve kanten heeft. Ze zijn over het algemeen giftig, binden zich aan weefsels en stapelen zich in de voedselketen. En ze zijn heel mobiel, omdat het wateroplosbare stoffen zijn. Maar in het algemeen kunnen ze kankerverwekkend zijn. En in het algemeen zijn het ook stoffen die slecht zijn voor het immuunsysteem. Dus het immuunsysteem wordt erdoor min of meer onderdrukt. En juist in deze tijd is dat natuurlijk een heel kwalijke zaak met de pandemie die we nu meemaken. Als mensen hun immuunsysteem aangetast raakt door dit soort stoffen in het milieu. De aanwezigheid van PFAS kunnen dus grote gevolgen hebben voor mensen. Maar PFAS trekken ook een zware wissel op de natuur. Het gaat niet al te goed met de natuur in de Westerschelde. Met deze hoge concentraties van PFAS komen bovenop allerlei andere giftige stoffen die zich al in het systeem bevinden. En al die stoffen bij elkaar die geven een soort cocktail van toxische stoffen, giftige stoffen, die eigenlijk aan de basis van een ecosysteem gaan rommelen. Het gaat eigenlijk in allerlei organismen zitten die kunnen zorgen dat het immuunsysteem verzwakt, de reproductie vermindert. Dus het kan een grote bedreiging zijn voor de stabiliteit of voor het functioneren van het ecosysteem van de Westerschelde. Ja, Jan, bij dat gesprek van vandaag zaten dus ook Vlaamse overheden aan tafel. Want er wordt dan gezegd dat PFAS in de Westerschelde voornamelijk afkomstig is van bedrijven in Antwerpen, zoals het bedrijf 3M. Klopt dat? Ja, dat weten we dus niet. Rijkswaterstaat, dat de metingen verricht, heeft wel gemeten dat het erin zit, maar weet niet waar het vandaan komt. Wel wil Rijkswaterstaat zeggen dat er geen enkel Zeeuws bedrijf een vergunning heeft om PFAS te lozen. Waar het er wel vandaan komt is dus onbekend, maar dat is wel iets wat snel uitgezocht moet worden volgens Vlaming en Dedert. Ik denk dat het heel goed zou zijn om te beginnen met een groot onderzoeksprogramma om te zien wat precies de bronnen zijn, hoeveel er geloosd is / wordt en waar al die stoffen zich bevinden in de Westerschelde. Zodat je een duidelijk beeld hebt van waar je precies mee te maken hebt. En op basis daarvan kan je dus maatregelen gaan treffen. Maar maatregelen treffen is ook makkelijker gezegd dan gedaan. Een van de grote problemen is dat het heel persistent is. Het is bijna niet af te breken. De chemische afbraak is bijna niet mogelijk. Je moet het echt verhitten tot hele hoge temperaturen, hele hoge drukken. Ja, als dat echt verspreid zit in het milieu, dan kom je er bijna niet vanaf. Ja, over het gesprek van vandaag is dus nog niks bekendgemaakt. Maar wat gebeurt er dan al wel? Er komen in ieder geval onderzoeken naar de gevolgen van PFAS op de volksgezondheid en de voedselveiligheid. Onder andere het RIVM gaat die onderzoeken uitvoeren. Het is een rapport, een dossier wat opeens naar boven is gekomen, maar het lijkt erop alsof we met PFAS de komende tijd nog wel te maken hebben. Jan Vogel vanuit de Westerschelde, dankjewel. Een groep zeescouts uit Antwerpen is vanochtend in de problemen gekomen op de Oosterschelde. Het ging om 4 kleinere bootjes en ook een begeleidingsboot. Een groep van in totaal 21 personen.
Door de harde wind lukte het de Vlaamse scouts niet meer om zelf naar de kant te varen. En daarop startte een grote hulpactie van KNRM, Rijkswaterstaat en ook een politiehelikopter. De groep is op verschillende plekken aan land gebracht. 1 scout is met onderkoelingsverschijnselen naar het ziekenhuis gebracht. Woordvoerder Jan van Reuzel van de Scouting in Vlaanderen vertelt over deze gebeurtenissen. Eén boot is gekapseisd of nagenoeg gekapseisd. 2 anderen zijn vastgelopen. Alle jongeren zijn gered geworden, allemaal in goede doen. Die is voor verzorging naar het ziekenhuis gegaan, maar die blijkt ook helemaal oké te zijn. Dus ik zou zeggen, eind goed, al goed, maar het was natuurlijk wel een heftige beleving. Op het strand van Vrouwenpolder klonken vanochtend harde knallen. De EOD, de explosieve opruimingsdienst Defensie, bracht daar 7 zogenoemde Katie-mijnen tot ontploffing. Katie-mijnen zijn anti-invasiemijnen die gelegd zijn in de Tweede Wereldoorlog. In dit geval door de Duitsers. Dus kleine bootjes die zouden moeten landen op het strand, ja, daar vormde het een barrière voor. Deze mijnen zijn opgedoken in de Westerschelde en zien eruit als een betonblok. Ze zullen niet zomaar afgaan, maar mocht je erin tegenkomen, dan heeft Henk het volgende advies. Dan moet je het melden bij de politie. Dus maar in ieder geval er vanaf blijven als je niet weet waar je aan zit. Want er zitten nog gevoelige delen springstof in die je niet wil beroeren. Fletcher neemt 3 grote hotels over van de Zeeuwse hotelketen Amadore van hoteleigenaar Jerry van Zuilen. Het gaat om de Amadore hotels in Vlissingen, Middelburg en Kamperland. Amadore houdt qua hotels alleen die in Goes over. Eerder werden ook al enkele van de restaurants verkocht. Van Zuilen zegt zich meer op zijn Grand Cafés te willen gaan richten. Er komen steeds meer paarden in Zeeland. Er zijn er nu volgens het CBS ruim 2600 in onze provincie. Bijna 400 meer dan vorig jaar. Ook in de rest van Nederland is het paardenbezit toegenomen. Maar lang niet zoveel als in Zeeland. Maneges en stoeterijen zien de toename ook en leggen het verband met corona. Mensen zaten thuis, konden niet op vakantie en hadden dus opeens geld voor een betrekkelijk dure hobby als paardrijden. En in de bankencrisis nam daarom het aantal paarden behoorlijk af in Zeeland. Tegen het einde van de crisis in 2016 waren er nog maar 2000 paarden in Zeeland. De hele familie Medendorp uit Vlissingen is gek van karate. En deze zomer kunnen ze hun geluk niet op, want karate is voor het eerst een Olympische sport. Begin augustus gaan de beelden van het karate-toernooi in Tokio de hele wereld over. En de Medendorps zitten dan zeker voor de buis. Wouter Medendorp, instructeur bij Karate Do Vlissingen en vader van Daryl Medendorp, zoon van Wouter en ook instructeur bij Karate Do Vlissingen. Wat is karate? Karate is een zelfverdedigingsdiscipline waar mensen inderdaad hun eigen kunnen verweren in geval van een noodsituatie. Nou zien we vader en zoon naast elkaar, trots. Jullie hebben samen een karate vechtschool, noem ik het maar eventjes. Is karate een beetje populair in Zeeland? Karate is sowieso als verdedigingssport erg populair. Of het alleen in Zeeland is, dat weet ik niet. Maar in ieder geval de school waar wij zitten hebben in ieder geval voldoende leden om inderdaad onze kennis over te brengen. Om inderdaad de sport actief te houden. Ja, is hij altijd aan het woord? Meestal wel, ja. Ja, het is hoofdinstructeur, hè. Dus, wat is jouw rol als zoon hier bij deze karateschool? Ook instructeur in de sportschool, maar ja, voornamelijk hij is hoofdinstructeur hier zo. Ik ben wat lager in dangraad, dus ja, daar ligt het onderscheid wel in kennis en ervaring in lesgeven. Nou is karate een Olympische sport. Zien we jullie komende zomer ook in Tokio? Nee, helaas niet. Karate, de vorm van karate die wij volgen, dat is de contactsport binnen het Shotokan karate. En de Olympische tak, dat is eigenlijk het sportkarate. Dus meer met bescherming. Dat zul je in Tokio zien. Dus helaas, ons zul je daar niet zien. Ik heb maar als ik het zo hoor, dan zijn het een beetje de watjes die van de zomer op tv te zien zijn. Nou ja, dat is een groot woord, watjes. Het is wat je zelf wil beoefenen, laten we het daarop houden. Wij hebben gekozen om het zware contact te gaan beoefenen. En dat hun de sportkarate gaan beoefenen. Dat is hun keuze geweest.
Vanwege het soms wat broeierige weer was er landinwaarts in Zeeland hier en daar een onweersbui. En dat leverde mooie plaatjes op, zoals hier op het strand. En dat onweer is morgen grotendeels verdwenen uit de provincie, maar het blijft wisselvallig en zo rond de 20 graden. En tot zover deze Zeeland nu, sinds deze week dus in een nieuw jasje. Straks onder meer nog onze series Natuurlijk en Trots op Zeeland en het uitgebreidere weerbericht voor Zeeland. Voor nu nog een fijne avond en tot morgen.